De Pielreus uit Reuzenstein, oftewel IJsstein. Prins Stef de Eerste en prinses Fenne. Ja, het Prinsenjaar is eigenlijk al grotendeels gedaan. Maar er komt nog een mooi naseizoen. En nou in napraten gaan we eens even kijken wat is er allemaal voorbij gekomen. Van vragen tot als woensdag. Het vragen. Hoe gaat dat in IJsstein? Wanneer zijn jullie gevraagd? Wij zijn gevraagd op dinsdag 14 oktober. Ben ik gevraagd en Fenne een dag later. Ik drum samen met Vos Martijn. En na de drum fiets ik naar huis en hij belt mij op. Fiets maar eens even rechtdoor en zei hoe fiets er neer en dan stap maar mee in de auto. En toen zien we wat rond gaan rijden. Eerst wat over de koetjes en de kalfjes. En op een gegeven moment kwam dan toch de vraag, wilde jij samen met Fenne prins en prinses worden van IJsstein? Ja goed, daar hoef ik natuurlijk eigenlijk niet over na te denken, maar ik wou het toch even met Fenne bespreken. En daags erop heb ik het Fenne gevraagd. Ja, we waren allebei net zo enthousiast gelukkig. Dus toen hebben Martijn opgebeld dat we het gaan doen, dat we het gingen doen. Fenne, toen die vraag kwam, daar hoefde je ook niet lang over na te denken om dat samen te gaan doen. Nee, zoiets verwacht je natuurlijk niet, maar toen Stef dat vroeg, ja, dat is natuurlijk fantastisch. Daar hoef je niet lang over na te denken en dan weet je dat er iets supermoois aan gaat komen. En dan die periode van vragen tot januari. Hoe hadden die ervaren samen? Ja, dat was wel mij moeilijk. Het was een lange periode, 14 oktober tot 3 januari. Dat zie nogal wat werken. En ja, de eerste weken ging het nog niet echt over de vastelavond natuurlijk. Maar ja, naarmate dat het 11 van de 11 ging worden en richting Kerstmis, richting Prinsenbal. Ja, en in IJsstein weer er toch wel een jonge prins verwacht. Wij waren ook een van degenen die daarin genoemd werden. Dus ja, we hebben het wel mee moeilijk gehad. Zeker ook thuis met de papa en de mam. Maar ja, het geheimhal is in ieder geval goed gelukt, gelukkig. Ja, ja dan breekt de avond in januari aan. Daar werden gepresenteerd als 71ste prins van de Pielreus. En dat moeten we even gaan doen. Ja goed, het Prinsenbal was natuurlijk echt geweldig. We waren allebei behoorlijk zenuwachtig van tevoren. Fenne stond natuurlijk nog in de zaal en ik stond achter op het podium om uit te komen als prins. En ja goed, vanaf het moment dat we door dat gordijn heen gingen en ons presenteerden aan de zaal, was het, ja, er viel iets van onze schouders af. En we zijn eraan begonnen. En ja, we hebben echt alles fantastisch beleefd. Zeker de avond zelf, van 's nachts nog tot het eierheid. Het was echt geweldig, ja. We hadden op de dinsdag ook bij met de vorstwissel. En toen piekte elkaar echt vast van, dit hebben we samen geflikt. Mag ik het zo zeggen? Ja, zeker. Dinsdag was dan zo'n mooie afsluiting van het hele seizoen. En dan heb je zo erg genoten van alles. Ja, dat is dan echt een heel mooi moment samen met iedereen. En iedereen die in de zaal is en iedereen die erbij betrokken is geweest. Ja, echt fantastisch. En dan de mooie momenten, waar kijkt er dan het liefst als eerste naar terug? Op de kleine vierkante meter of de grote massa mensen? Nou goed, ik denk zelf dat de kleine momentjes het groot maken. En ja, van al die, wat denkt er dan het meest aan terug als we terugdenken? Ik denk dat misschien toch wel de receptie, of in ieder geval het feest erna. Het was een bomvolle smeerlof en ja, het ging echt gruwelijk los. Maar goed, ja, ik vind niet dat we één moment kunnen noemen wat er echt met kop en schouders bovenuit springt. We hebben alles maximaal metgemaakt en overal van genoten. Dus ja, ik kan zo geen moment zeggen wat er bovenuit springt. Nee. En Fenne de tweede keer de LVK-winnaar binnenhalen en dan op de bontenavond. Dat moet ook een geweldige avond zijn geweest, of niet? Wat ik heb gehoord. Ja, fantastisch was dat. Het was natuurlijk ontzettend spannend en tijdens de bonte avond ook. Maar daarna hebben we met volle zaal echt zo erg genoten van iedereen. En dat ze hebben mogen winnen, dat is echt fantastisch. Mag ik dan ook zo spreken dat jullie dit seizoen hebben ervaren als alles op karakter beleven? Ja, dat moet je zeker. Zeker ook ten betreffende avond van het LVK. Het is wel grappig, toen Proef maar de eerste keer het LVK won, toen lag ik ziek in bed met longontsteking. En dit jaar kreeg ik 's maandags voor het LVK ook weer longontsteking, dus antibiotica erin. En toen zei mama al, let maar op, vrijdag het Proef maar het LVK winnen. Ja, en uiteindelijk was dat natuurlijk ook zo. En Fenne was ook behoorlijk ziek toen. Dus inderdaad, ja, op karakter is wel toepasselijk, ja. Nou praten, maar achter de camera zit er en dan 11 jaar de kermis heeft getrokken als vorstziende. Hoe hebben jullie dit ervaren om zo'n kanjer er langs te hebben staan en toch altijd maar een stapje terugneemt en toch altijd de goede regie in handen neemt? Hoe hebben jullie dat ervaren als prinspaar?
Ja, ik ken Martijn natuurlijk ook al langer vanuit het drumband. En ja, ik weet wat voor een type het is en er gaat overal vol gas voor. En zeker ook dit jaar, alles wat we metgemaakt hebben waar Martijn dan over het twijfel was. Ach Martijn, jullie laatste jaar, kom op. En ja goed, ik vind het echt wel geweldig dat wij nog onder Martijn prins en prinses hebben mogen worden. Ja goed. Ja, het is echt ongelooflijk als je weet natuurlijk niet precies wat zo'n rol als vorst inhoudt. Maar ja, als je dit jaar ziet wat dat ze allemaal voor je doen, voor ons, voor de hele vereniging, dat is echt super mooi. Ja. Ten slotte, wat geven we de volgende prins met? Goed, deur moet ja zeggen, hè. Zoiets moet natuurlijk altijd doen. Denk ik tenminste, het is heel bijzonder om mee te mogen maken. En iedereen heeft het ook tegen ons gezeten, maar geniet ervan, het is zo wel voorbij. Maar het is ook echt, en zeker volgend jaar, we hebben volgens mij maar 5 carnavalsweken. Dus ja, voor de volgende prins, geniet ervan, want het is echt ook volgend jaar zo even voorbij. Bedankt dat jullie hier waren en als laatste mogen jullie nog één keer jullie leus noemen. Het vastelavondsritme gaat dit jaar in een hogere versnelling, dat hoeven we dus niet te leren. We gaan samen met Olly vol gas vastelavond vieren. Noorpraat 2025-2026 en de Kerver smaakt Holtes. Ja, ik zeg van harte welkom tegen prins Ronnie de Eerste. Ronnie, welkom. Ja, Noorpraten. Wat schiet u dan het eerste binnen? Geweldige carnaval gehad. Van begin tot het einde van uit vragen van Prinsien tot de dinsdagavond en woensdagavond herschellen. Maar als je dan kijkt het uitkomen en die mannen ervoor, de voorpraat, dat denk ik al een mooi op zich iets, denk ik. Hè? Het is iets geweldigs. Ook de mond dicht houden, ook tegen mijn eigen kinderen. Terwijl ik ook wist dat die narren gingen worden. Ja, dat is gewoon overweldigend. Hoe gaat het trouwens in Smaakholders? Het vragen? Ja, ik weer gebeld door de commissie en of ik even langs wou komen voor een clipje te maken voor het 60 graden. En ja, ik ben erheen gegaan en toen hebben we nog een beetje gegrapt van zo vragen ze prinsen. En daar deed ik een beetje lacherig over. En ja, ik ben erheen gelopen en inderdaad de scepter op het steek stond er, zeg maar. En toen wist ik al genoeg. Ja, je gaf aan speciale momenten. Wat kijkt er dan het meest op terug? Ja, het uitkomen, het zorghuis was geweldig. Wat maakt dat zo speciaal? Hoe oudere mensen het oppakken, het toch willen doen, ja, het overweldigend van hun. En is dat dan een moment alleen van het uitkomen dat je ze treft of komen ze dan ook vaker tegen in die dolle dagen? Ja, ik ben ze eigenlijk voornamelijk alleen tegengekomen bij het uitkomen. En bij de optocht heb ik ze even langs de kant zien staan. En uiteindelijk bij de boerenbruiloft heb ik ze in levende lijf nog wel gewoon gesproken al. Ja. En natuurlijk dan ook het moment die Van Roy, de installatie. Is dat een moment dat u ook naar uitkijkt? Ja, zeker. Toch wel met spanning. Wat gaat er gebeuren? Er wordt wel tegen mij een beetje gezegd van dan daar gaat er gebeuren. Maar ik vond dat ook een hele mooie happening. Echt waar. Ja, ik haalde al aan. Smaakholders is natuurlijk een speciaal dorp binnen de Vorstraat. Hoe gaat de vereniging daar met hem? Ja, heel goed. Een goede samenwerking. Iedereen kent elkaar. Geen heibel, niks. Net of je gewoon één groot dorp bent. Ja, maar als je dan teruggaat naar het jubileumweekend, de zondag de receptie. Daar komen niet alleen de kerkdorpen van de gemeente Venray, maar ook van heel land van Kuik. Ja. Wij willen daar ook bij een aantal dorpen dan toch een speciale band. Ja, we hebben een goede band met mijn zus. Vierensbeek, ja, daar hebben we ook wel een band mee verder. Wat minder als mijn zus, maar over het algeheel wel. Ja, maar zeker de omliggende dorpen van de oude gemeente Boxmeer. Die klik is er wel. Ja. Heb je nog andere speciale dingen die je kwijt wilt zo in zo'n programma zoals de titel klinkt, Noorpraten? Ja, wat ik begin al zei, ik kan alleen maar genieten van wat er allemaal gebeurd is en wat er eigenlijk nog gaat komen naar het volgende seizoen, de richting toe. En afsluitend, als laatste tip voor een opvolger. Wat geef je daarmee als op een of andere manier ergens naartoe geloodst worden? Blijf genieten.
Probeer alles mee te krijgen. Geweldiger kan het niet maken dan. Dus ik zeg Ronnie, afsluitend, als laatste nog één keer over Leus, want dan moeten we nog één keer noemen. Dit jaar niet achter de camera, maar vol in de spot bij Prins Ronnie uit deze carnaval van het slot. Dankjewel en veel schik nog in de dingen die gaan komen in het noorseizoen. Dank u wel. De Keierschieters uit Geisteren, met Prins Michiel. Een speciaal jaar voor jou. Bij jullie was het BCL treffen, het Vorstenrotsbal. Dat hebben jullie ook met mogen maken. Ja. Maar wanneer stonden ze met de vraag voor jou met wilde je prins worden van dit seizoen? Ja, dat was tijdens het opbouwen van de hele loods voor het BCL. Toen waren we met de technische commissie natuurlijk al vroeg in de weer. Ik was vanuit mijn werk al iets vroeger nog in de weer en ik kwam met de vrachtwagen teruggereden en er stond al een clubje klaar te wachten. Ik zei, maar jullie kunnen naar binnen. Ja, en dan kwam de voorzitter op mij aangelopen en toen hong hij eigenlijk bij mij aan de deur van de vrachtwagen van, zou je dan dit jaar prins willen worden? Ja, en dat was wel even schrikken. Moet dat nou gevraagd worden of kan dat niet op een ander moment, dacht jij? Ja, ik weet dat ze altijd op een onverwacht moment komen of met een smoesje om even iets te komen vertellen. En ja, het overviel mij wel. Ja. En het was behoorlijk druk op dat moment met wat zaken, dus ik moest er wel even goed over nadenken of dat wel ging doen. Maar uiteindelijk is alles goed gekomen. Kijk, een heel mooie locatie aan jullie natuurlijk als voor BCL treffen. Hoe kijken jullie als vereniging nou op terug? Ja, het is super bijzonder. We zien ten eerste trots dat we het hebben mogen halen. En of we het kosten organiseren is heel even een beetje een vraag geweest. Maar ja, gauw genoeg kregen dan vanuit de dorpen, de verenigingen zoveel steun, zoveel enthousiasme dat je die uitdaging handig aandurft. En dan is het niet meer de vraag of het lukt, maar dan is het gewoon een kwestie van eraan en beginnen. Ja, en dan kijk je terug op een supermooi tweetal weekenden. Ja, daar hebben we Geisteren goed mee op de kaart kunnen zetten. Ja. Maar daar zien we weer gewoon een klein dorp groot is. Ja, bij ons op de zaak kwam dus de vraag ook van wilden jullie de ruimte beschikbaar stellen? Ja, daar hebben we het intern even over gehad, maar gauw genoeg al besloten vanuit de directie. Ja, natuurlijk gaan we dat doen. Het is wel een heel werk om het hele materieel eruit te rijden. Het moet natuurlijk schoongemaakt worden. Je wilt ze niet in de spinnenwebben hebben zitten. Uiteindelijk viel dat allemaal zat met. Veel handjes maken door in licht werk. Ja, en de oude prins in de raad van dat jaar nog, die waren nog niet afgetreden. Die waren erbij. Ja, echt fijn paar dagen geweest. Zeker. Dat was in november al. Dan moet er nog gepresenteerd worden als prins. Hoe gaat dat in Geisteren? Ja, ik mag 4 raadsleden uitzoeken, eigenlijk mijn adjudanten als het ware. Daar heb ik even over zitten denken wie ik dan zou vragen. Die jongen had ik dan gauw genoeg bedacht en aan de voorzitter en de voorst gezet van die wil ik. Ja, dan moeten ze gevraagd worden. Dat kunnen ze ja of nee zeggen. Dus daar had ik nog wel even zorgen over. Van, zullen ze het wel willen? Want ze kregen niet te huren wie de prins werd. Ze kregen alleen te huren de prins het gevraagd of geen de raad wilt. Dus dat was even spannend. Ik ga ook ondertussen al een paar extra keuzes achter in de kop zetten. Van mochten ze nou nee zeggen, dan kan ik die en die nog vragen. Maar ja, die hebben meteen ja gezet. En dan begint het grote zwiegen. Je moet eigenlijk alles een beetje voorhouden om de verrassing zo groot mogelijk te houden. Ja, en dan zien er toch nog altijd een hoop van die raaiers bij die zeggen, jij zit dit jaar wel prins worden. Ja, dan zeg ik altijd, ja, dat zal wel. Dan zien er zat die het liever doen als mij, maar nou zoetjes aan begon het wel het kriebelen. En dan wil de knalavond gaat dan komen. Ja. De prins treedt af de eerste avond en dan is het ook een avond. Ja, wij gaan ook dit jaar met de kameraad dan ook in de raad gekozen. Zo, het houden we al een stuk. Dus dan zien we al 2 dagen achter elkaar ook al met een stuk een deelnemer. Dus we zitten al op de bühne. We waren de laatste. Dat zal denk ik ook wel door de organisatie wegens technische redenen wel handig zijn geweest. Want dan kunnen we nou optreden meteen via de backstage weer de zaal uit. Dan valt het niet op dat je in één keer kwijt ziet. Maar ja, toen kwam het werd een dag de uitkom act. Ja. Dan zitten we met z'n allen aan de keukentafel bij de vorst. En dan komt de laatste binnenlopen. En dan weet iedereen wie de grote verrassing is. Wat zijn dan de mooiste momenten waar je op terugkijkt? Ja, en dan beginnen alle carnavals dingetjes te lopen. Hè. De
traditie dat wij de uitnodiging voor ons receptie naar Waansum brengen. Waansum komt die dan ook bij ons brengen. En dan moet eigenlijk altijd een beetje op ludieke wijze. En ja, daar was ik dit jaar niet zo goed in om er iets in te bedenken. Dus we hebben dus er relatief makkelijk van afgemaakt. Ik heb in het hele VUR-traject echt heel veel schik gehad. En ja, dat is, hoe moet ik dat zeggen? Ik durf haast bijna te zeggen, ik heb in het VUR-traject nog meer gelachen als met de carnaval zelf. Dat zie je in zo'n kleinere settingen, want carnaval is natuurlijk groot, volle zaal, veel muziek en aan de gang en rennen. Maar in die VUR-trajecten, dat zijn allemaal relatief kleine dingen. En dan zie je met kleinere gezelschap, ja, en dan hebben we toch iets ander contact met hen. Daar hebben we echt heel veel schik gehad. Met die Verwansum heen en terug ook. Jullie zien net wat scherper druk in de acties die ze uitvoeren. Ja, en een paar keer echt dat we tranen over het gezicht hadden, heen en terug. Want ja, het matchte dit jaar ook goed. In een club, we kennen elkaar. We zien dus dezelfde leeftijd ongeveer. Ja, dat was geweldig. Die dagen ervoor, die hebben we ook al goed gevierd. Dat moet ik echt zeggen. Prinsen treffen, het houden meer, Cirque Smuk. Ja, toen hebben we al flink een goede opwarmer gehad. Michiel, ik zou zeggen dankjewel voor een mooi woord. En iedereen heeft zijn eigen verhaal daarin gebracht. En dat heb je ook gedaan. Ten slotte als laatste de leus voor de laatste keer voor de camera. Ja, dat is hij. Dan moet ik wel nadenken. Maar wij gaan even niks graven, rooien of transporteren. Want wij gaan 3 dagen plankgas carnaval vieren. Dankjewel. De kerklingels uit Oostrum. Prins Arjan de Nurste. Napraten, maar wanneer begon voor eigenlijk het seizoen? Officieel eigenlijk al op dinsdag 16 september toen ik gevraagd ben om 63 prins van Oostrum, Lul en de Bosshuis te worden. Toen is het eigenlijk voor mij begonnen. 10 januari was bij ons het Prinsbal. Ja, toen mocht ik het echt aan iedereen bekendmaken. Dus ja, dan begint het pas echt. Hoe was die periode tussen september en januari? Heel speciaal. Voornamelijk omdat ik zelf mijn eigen adjudant en naam mocht kiezen. Die wisten het 's avonds op 16 september ook al. Ja, dan gaat het toch een geheime periode in waar je heel veel bijzondere momenten met me maken. Niet alleen met z'n vieren, met z'n achten, met diegene van het bestuur die het weten. Maar ook op 1 november gingen wij stiekem met het bestuur uit eten. En als verrassing kwamen door Zeneje Vorst binnen die pas 2 weken later uitkwam als Zeneje Vorst Bo. Ja, dat zijn bijzondere momenten. Ja, fantastisch om dat mee te mogen maken. Ja, jij bent ook de eerste prins die ik nou spreekt en een nieuwe vorst aan zie hij. Maar met Bo heb ik wel een heel mooi seizoen gehad en ook al een vuurseizoen eigenlijk al, wat je al zegt. En vorig jaar stonden onverwachts met hem samen op het podium. Ja, vorig jaar, eigenlijk 1,5 jaar geleden, hebben we samen Awesome Live gedaan. En nou in zijn eerste seizoen en voor mij als prins ziende, om dan naar hem te mogen staan. Als eerste prins bij de vorst, fantastisch. Hij had het echt supergoed gedaan. Ik zei ook al met het eitje tegen hem, ik zeg, doe het vooral op je eigen en op je eigen manier. En dat heeft hij echt fantastisch gedaan. Ja. Arjan, als je dan die periode kijkt van 10 januari tot als woensdag, waar heb je dan de meeste mooie herinneringen aan? Oh, Rob, dat zien heel veel mooie momenten. Het waren 4 volle weken. We hebben verschillende dorpen aangedaan, maar ook in het eigen dorp, het Klingerbal. Met onze eigen band die er staat, die het fantastisch hebben gedaan. Tot alle artiesten die op hebben getreden, tot de kleine jeugd, tot op de wagen staan in Venray. Eigenlijk te veel mooie momenten om op te noemen, maar het was echt fantastisch om te doen. Ja. En in Venray was het een beetje koud, of niet? Ja, ik heb er eigenlijk weinig last van gehad. Iedereen zei het was slecht weer, maar het was 1 goede hagelbui en het waren 2 dikke regenbuien. Maar ja, als je er op de wagen staat en je ziet zo enthousiast bezig met die jongen rondom me heen en achter op de wagen, dan ik heb er weinig last van gehad. Het is alleen maar genieten en ik vond het fantastisch dat het publiek gewoon lekker bleef staan onder die paraplu's. Ja, dat is dan zo. Daar heb je niet te kiezen. Nee. Ja, natuurlijk, het napraten is ook een ding van hoe gaat het dan met sommige situaties. Je was geen vreemde voor de vereniging bij de kerklingels, want ja, je bent al betrokken geweest bij de raad en bij het bestuur. En dan komen ze een aantal jaar daarna als prins aankloppen. Wat was het eerste wat door heen ging? Ja,
ik had het geluk dat ze mij al niet, het was niet de eerste keer dat ze mij noemden. Ik heb inderdaad 13 jaar in de raad bestuur gezeten. Ja, gewierd maar genoemd en genoemd. Ja, als we dan echt vragen, dan is het wel dat je denkt, oh, ja, is het nou echt zover? Maar echt fantastisch om ook nog een keer bij die jongen in de raad terug te mogen komen. Ik denk dat 60% toen ik ging nog in de raad zat, er nou nog bij zat. Ja, mooi om nog 1 jaar zo mee te mogen maken. Heel bijzonder ook. Ja, ik heb 3 kinderen. Ik heb een vrouw, die kinderen van de adjudanten, ja, die kriegen het dan nog gewoon echt met. En dat is ook wel, dat zei ik ook, ik zeg, ieder blijft het dan denk ik op een andere manier. Of je nou 24 ziet en je wordt prins, of je ziet, nou, dan zeg ik 41. Je maakt het echt op een andere manier met. En ik denk dat ik wel heel blij was dat het dit jaar was, zeg maar. Ja, dat. Wat geeft de volgende prins van Oostrum, Lul en Boschhuizen met, oftewel het kwartet van het volgende kwartet? Ja, het prinsen uitkomen is wel een speciaal moment dat je ook echt bekend mag maken aan Oostrum dat jij het ziet. Dat is een moment. Ook de vuurtraject van september tot januari moet ook echt van genieten. Want op een gegeven moment beginnen te denken, het duurt best wel lang, het duurt best wel lang. En op een gegeven moment is het moment dat je ook bekend mag maken. En dan gaat het ook snel. En dan denk ik, geniet van ieder moment, want volgend is het weer voorbij. En volgend jaar helemaal, volgend jaar is het nog een week korter. Als je dan toch nog de laatste dag schrijft met het uitkomen, de 10 januari, opstaan en dan vanavond als prins naar bed gaan. Hoe voelde dat? Ja, dan werd ook de dag is eindelijk door. Want ja, het voelt wel als eindelijk van, hey, nou wil ik me ook bekend gaan maken. 's Middags hebben we heel bijzonder, hebben de kinderen het verteld pas. Dat was ook echt een heel speciaal en bijzonder moment. Ja, en als je op een gegeven moment de zaal die mag gaan, gewoon een carnavalsklieren nog, en je moet 20 minuten later moet ontsnappen. Ja, dan begint het gevoel wat te kriebelen en dan wilden we ook gewoon, dan wilden we ook heel graag die zaal in en laten zien dat jullie het kwartet ziet van 2026. Het was fantastisch, ja, ik heb er ontzettend van genoten. En dan een mooi naseizoen gaat er natuurlijk komen. En als laatste de leus. Deze vastelovend was een speciale. Lach, leef, geniet en vier het samen. Dankjewel, Arjan. We gaan weer met de zagenwetters in Meerselen. Prins René. Prins René heeft jarenlang metgekeken over de show van een prins. Hoe dat het was een prins te zien als voorziende. Maar nou dan toch die andere functie. Door met te beginnen. Hoe heb je dit ervaren? Die verschil eigenlijk. Ja, dat is toch heel anders. Ik moet zeggen, geen wettertak. 7 jaar vast geweest, van 2012 tot 2019. Dus 7 prinsen al die jaren bij mogen staan. Ja, dat is natuurlijk al, ik heb altijd geroepen, dat is het mooiste wat er is voor ons zien. Dan op een gegeven moment maakte de keuze om daarmee te stoppen. 2019, dus dan praten we al over 6, 7 jaar geleden. Ja, dan verwaachtte niet dat je nog ooit gevraagd werd als prins. Ik weet natuurlijk hoe dat werkt. Ik heb al die jaren mijn naam natuurlijk op die briefjes wel voorbij zien komen. Maar ook altijd gezegd van als je voor ziet geweest, dan zien er zo wel die mensen die prins kunnen worden. Hè? Dus vraag de rest maar. Maar ja, oké, op een gegeven moment is het dan toch, kun je misschien maar niet onderuit. We werden toch gevraagd als prins. Dus ja, dat is natuurlijk wel, ik heb altijd gezegd dat is een eer. Je wordt niet zomaar gevraagd als prins. Dus ja, dan moet op een gegeven moment ook zeggen van dat is goed, dat is mooi, dat is een eer. Nou, dat doe ik. Dus ja, zo is het eigenlijk een beetje gegaan, ja. Wanneer hebben ze aangebeld? Ja, dat is een goeie. Dat is al heel vroeg. Normaal is het bij ons zo het gebruik, zeg maar 2 weken voor de 11 van de 11 een beetje. Dat de prins gevraagd wordt, dan heeft hij nog ergens om erover na te denken en dingen te kunnen regelen. En mocht het zo zien dat het een of andere je niet past, hebben we nog tijd om een andere. Omdat 11 van de 11 is meestal toch wel dat ze witte rook willen hebben. Alleen dit jaar was het 27 september al dat Voorst Bas bij mij op stoep stond. En eigenlijk met het smoesje van, we zien bezig voor een decor, voor de zittingsavond, daar willen we geen Romeinen over hebben. Kunnen we even niet even komen? Ja, dat kan. En toen was 27 september, ja, toen hij mee op stoep stond en mij een briefje gaf en kijk hier eens naar. En ik vouw het briefje open en er staat erop, wilde je de prins van 2026 worden? Ja, dat had ik natuurlijk niet aan zien komen. Dus we hadden eigenlijk al heel veel tijd.
voor de 11 van de 11. Dus we hadden eigenlijk al voor de 11 van de 11 ook al heel veel geregeld. De ontmoeting met de naar, foto's maken, prints pakken, passen. Dus dat scheelde wel. Dus we waren eigenlijk al heel vroeg klaar. Dus ik kost er al redelijk lang naartoe leven, laat ik het zo zeggen. Ja, dan de dag zelf en het uitkomen. Hoe heb je dat ervaren? Nou, de dag van het uitkomen, dat is natuurlijk altijd spannend. Hè? Want tot die dag hadden altijd alles geheim moeten halen. En nu was het echt van, je moet op een af laten komen of erin laten komen. Dus op het moment dat het uitkomen echt achter de rug was en ik er stond, ja, dan valt er wel een soort last van de af van oké, nou gaat het echt beginnen. En dat was op zich een hele mooie avond, ja, dat klopt. En dan kreeg je op een gegeven moment na het uitkomen, het eerste wat de jongens dan zeggen tegen nou is van sleutel van de wagenbouw zien leveren. Want je moet niet meer aan de wagen komen bouwen. Nou ja, daar had ik wel moeite met. Ik heb ook gezegd van ja, dat maakte mij niet blij met. Want ik doe dat veel te keer en we hadden al 3 jaar dezelfde wagen. Dus wat moet er dan gaan dat ik zeg, hey, verrassing. Dus, maar wel mooi dat zo'n jongens dan meteen zeggen van, jij ziet de prins, wij gaan zorgen dat de wagen klaar komt. Dus ja, dat zien wel de leuke dingen die je dan nog een jaar met maakt. Ja, dat klopt. Ja, dus ik heb straks al tegen een paar anderen gezegd. Ieder verhaal is anders. In jouw situatie natuurlijk al helemaal omdat je ook jarenlang vast werd. Nou, prins. Wat geeft de volgende prins met wat je denk ik ook als vorst altijd al met gaf? Dat is zeker speciaal en ik heb ook altijd gezegd toen ik een prins vroeg, vergeet niet te genieten van het eerste tot het laatste moment, want het is voorbij voordat het werd. En nou heb ik het zelf ervaren, we hadden een kort seizoen dit jaar. Dus ja, het is echt genieten van het eerste tot het laatste moment en een nieuwe prins ga gewoon echt metgeven van laat het gewoon gebeuren. En ja, je moet een goede reden hebben om te zeggen, ik wil geen prins worden, want het is gewoon zo mooi en je leert zoveel mensen kennen. Ik zou zeggen als laatste de leus, want ja, dat hoort erbij. Ja, dat is wel even geleden, maar nou echt niet lullen over grond en zand, maar samen knallen, dat zagen we uit ons land. Dankjewel voor uw tijd. De politie is op zoek naar 2 mannen wegens diefstal van 3 bevroren frikandellen. U kunt de verdachten herkennen aan imitatie, bontjassen en slechte muziek. Ze verplaatsen zich momenteel in een vale bordeauxrode Mercedes van een type dikke E-klasse. Mocht u tips of informatie hebben omtrent deze 2 mannen, neem dan contact op met de politie. Overdag, dan is het echt genieten. Een dikke bontjas en een sjaal om mijn nek. Maar ga ik weer de kroeg naar binnen, begint het feest en dan werk ik net te gek. En dan gutste het en dan klotste het en dan stroomde de roei en bluts. Ik ga je kapot. Het loopt met liters van mijn kiebis. Ik ben gek, ik weet niet wat ik moet. Dus gooi die handjes in de lucht. Zet op oksels op de troon. Ik stoot de zwierde, zwijte, vul mij naar een snelblok van waar moet de wierde, wijte, trek mij door een zak van aan. Ik stoot de zwierde, zwijte, wil niet dansen in mijn zak, waar moet de wierde, wijte, vaste loven, dat is puur geluk. In de stand, daar gaat het weer gebeuren. Want de condens dan drupt dan heerlijk in mijn bier. Dit is het feest met 100.000 geuren. Ruikt nergens vroeg, maar is lekker aan ook klier. En hier kokt het en hier bruist het en hier gluit het en dan gewoon weer deur en weg terug. Wij waren van de vaste loon, os ode, alle op de rug. Dus gooi die handjes in de lucht, zet op oksels op de troon. Ik stoot de zwierde, zwijte, vul mij naar een snelblok van waar moet de weer.
is puur geluk.